Het is weer zaterdag, dus de hoogste tijd om het nieuws van de afgelopen week nog eventjes door te nemen. Van dag tot dag. Om een goed overzicht te krijgen van de drukte op de stranden in deze coronatijd zet de veiligheidsregio Zeeland drones in, zodat er snel ingegrepen kan worden als het te druk wordt. En het speciaal hiervoor opgeleide team kan na de coronatijd ook ingezet worden voor andere zaken. Het BOA Drone Team hebben we opgericht om de drukte op de stranden en de parkeerplaatsen aan de kust van Zeeland te meten. Een drone zijn juist heel flexibel, kan je op meerdere plekken snel tegelijk inzetten. Ian Baartman is een van die BOA's die is opgeleid tot dronepiloot. Het is gewoon aan mij gevraagd vanuit de gemeente Goes of ik een dronepiloot wilde worden voor de veiligheidsregio. Nou, dat leek me hartstikke leuk. En dat is toch ook weer een nieuwe uitdaging, dus dat heb ik met beide handen heb ik dat aangegrepen. En daar heb ik een cursus voor gevolgd. De dronepiloot maakt op ongeveer 50 meter hoogte foto's. Die worden daarna vrijwel direct doorgestuurd naar de veiligheidsregio. Op het moment dat die foto gemaakt is, dan wordt die op de telefoon gezet van de dronepiloot. En dan loadt hij hem op de app SafeSite van de veiligheidsregio. En daarmee kunnen ze in Middelburg kijken van hoe druk het op bepaalde plekken is. En er worden meerdere foto's gemaakt, regelmatig. Dus je kan ook de verschillen zien van die locatie, hoe druk het is en hoe druk het niet is. Want wat kan dan de consequentie zijn als zo'n foto laat blijken dat het te druk is? Nou, dan kunnen we ertoe overgaan om de mensen op te roepen, niet meer te komen naar een bepaalde plek, omdat het gewoon te druk is en te vol. In extreme omstandigheden kunnen we ook overgaan tot het afsluiten van parkeerplaatsen en wegen die naar het strand leiden. De veiligheidsregio heeft 6 BOA's opgeleid. Die maken door heel de provincie foto's. Maar een opgeleide dronepiloot heeft wel te maken met een heleboel regels. Dat je voldoende afstand neemt met een autoweg of met een sluis of een kanaal. Dat je niet boven mensen vliegt. Je mag ook niet tussen de bebouwing vliegen, dus er zitten heel veel restricties aan. Wat wij nu doen is gewoon de drone rechtstandig omhoog sturen en dan een foto maken van het strand. Dat doen we op plekken waar we wel mogen opstijgen en dat is eigenlijk voor dit moment voldoende. En na de coronatijd, wat gebeurt er dan met het team? Ja, dat gaan we nog zien, maar ze zouden ook aanvullende opleidingen kunnen gaan doen. En dan zou je zo'n drone ook voor andere handhavingsacties kunnen inzetten eventueel. Van die milieuincidenten, ook eventueel zoektochten als mensen vermist zijn. Dus dat heeft wel andere mogelijkheden. De dierenorganisaties Fauna for Life en Animal Rights tekenden maandag opnieuw protest aan tegen het afschieten van damherten in Zeeland. En dan met name op het eiland de Haringvreter in het Viersemeer. De provincie wil de vergunning verlengen van Staatsbosbeheer om de hertenpopulatie dit jaar terug te brengen van zo'n 400 naar 150. Omdat anders de herten en andere natuur op de Haringvreter niet zouden kunnen overleven. De dierenorganisaties zijn daar pertinent op tegen. Muziekfestival Vestrock in Hulst krijgt de komende 4 jaar €75.000 subsidie per festival van het Fonds Podiumkunsten. Het fonds looft het festival om zijn laagdrempeligheid en het brede publiek dat het aanspreekt. En ook levert Vestrock volgens het fonds een wezenlijke bijdrage aan het Zeeuwse muziekveld. Maar kritiek is er ook, zo vindt het Fonds Podiumkunsten, dat er te veel mainstream muziek is te horen en het aanbod weinig vernieuwend is. Nog nooit was het neerslagtekort in Nederland zo groot als dit jaar. En dat heeft negatieve gevolgen voor de land- en tuinbouw in Zeeland. Afgelopen weken heeft het weliswaar een paar keer flink geregend, ook deze afgelopen dagen. Maar het is nog altijd veel te droog, zeker in combinatie met de hittegolf van de afgelopen weken. En alleen met zoet water groeien de gewassen. In andere provincies wordt het land bij langdurige droogte beregend. Maar dat is in Zeeland veel moeilijker. Omdat we 2 enorme zoute waterlichamen hebben die dwars door Zeeland heen snijden, de Ooster- en de Westerschelde. En die maken dat ons bijna gehele watersysteem brak of zout is. En met zoutwater kan je het land niet bewerken. Waar halen we dan nu ons zoetwater vandaan? Wij halen ons zoetwater nu uit gedeeltes van Zeeland waar het watersysteem wel zoet is. Zoals Vlaanderen, Tolen. En we halen het uit de ondergrond. Het Volkerakzomeer is een van de grootste zoetwaterbekkens in Nederland en wordt volgens de ZLTO op dit moment niet optimaal benut.
Nu kunnen we alleen boeren op Tolen en Sint-Philipsland gebruik maken van zoet water uit het Volkrok-Zomermeer. Wij denken dat dat gebied veel groter kan worden. Door middel van buisleidingen kan dat verder de provincie in worden getransporteerd. En dat biedt gewoon enorme kansen voor de Zeeuwse land- en tuinbouw. Op Tolen hebben een aantal boeren ook zelf voor een oplossing gezorgd om het land bij droogte van zoet water te voorzien. Een mooi voorbeeld is waar we hier achter staan. We pompen hier zoute kwel uit een polder weg terug de Oosterschelde in. En waardoor het zoetwatersysteem gewoon van voldoende kwaliteit is. Dus je krijgt niet dat de stromen met elkaar gaan vermengen. En je blijft dus een constante goede kwaliteit zoetwater hebben. Waardoor we eigenlijk op bijna heel het eiland kunnen beschikken over zoetwater. Een andere optie zou kunnen zijn om gezuiverd rioolwater in de sloten te laten lopen. Maar daar heeft het waterschap een duidelijke mening over. Dan zeggen wij altijd 3 keer voorzichtig, voorzichtig, voorzichtig. Want ons gezuiverde afvalwater is wel goed genoeg om de Ooster- en Westerschelde in te pompen. Maar blijft een bepaalde vervuiling houden. De bekende medicijnresten, mensen die bij de apotheek hun spullen in moeten leveren en niet door het toilet moeten spoelen, is er één. En de vraag is of je het dan kan gebruiken in de akkerbouw. En dat is niet een probleem van waterschap Scheldestromen. Dat is zelfs op dit moment opgetild naar Europees niveau. En Europa komt met regels binnen nu en enkele maanden onder welke omstandigheden wij ons gezuiverde afvalwater mogen gebruiken. Ten Kate maakt zich zorgen over de toekomst en vindt dat er zo snel mogelijk een plan moet komen om de beschikbaarheid van zoetwater in Zeeland te vergroten. Er moet gewoon een kansenkaart komen voor heel Zeeland om te kijken in welk gebied welke oplossing het beste past. Nou, dan vinden wij dat we vanaf 2021 daar hard aan getrokken moet gaan worden en dat we ook met de uitrol van die maatregelen kunnen gaan starten. Ik denk dat het meest belangrijke wat we op dit moment met stip op de voorgrond zetten is dat alle initiatieven die er zijn in de provincie, die soms uit onze eigen organisatie komen, maar veelal ook uit de innovatiekracht van de akkerbouw, dat we die op een rij zetten en zullen toetsen op haalbaarheid op korte termijn. De afgelopen 2 weken is het aantal inbraken weer toegenomen. Er werd tientallen keren ingebroken in Zeeuwse huizen. Eind april, begin mei gebeurde dat maar enkele keren. Waarschijnlijk omdat veel bewoners vanwege corona veel meer thuis waren. Het aantal inbraken ligt nu weer op hetzelfde niveau van voor de corona. De hittegolf zorgt dus voor problemen bij Zeeuwse fruittelers. Ze kunnen ongeveer 20% van de appels weggooien omdat die verbrand zijn. Dus net als een auto, een motorkap. Als die hele dag in de zon gestaan heeft, dan kun je er een op bakken, maar dan kun je bij de appels op. Ook de peren zijn aangetast, maar niet zo erg als de appels. Hier zie je de roodverkleuring opkomen. Wat betekent dat de schel aan de structuur erachter verloren is gegaan. Zorgelijk is ook de verwachte weersomslag met onweer, waarbij hagelkanonnen ernstige schade moeten voorkomen. Als er nu hagelstenen naar beneden komen, dan is het einde oefening dit jaar. De vruchten zijn nu dusdanig uitgegroeid dat ze niets meer kunnen hebben. Degenen die halverwege deze week op de weerkaart van het KNMI keken, ja, voor hen was het behoorlijk schrikken. Want op die weerkaarten van het KNMI was te zien dat het zou gaan sneeuwen in Zeeland. Een foutje van degene die de weerkaart heeft gemaakt, gaan we maar vanuit. Want natuurlijk heeft het nergens gesneeuwd, al was dat wel lekker verkoelend geweest. Maar om in winterse sferen te blijven, ondanks de warme temperaturen, werd er woensdag volop gestrooid op de Zeeuwse wegen. Woensdagochtend vertrok op Noord-Beveland een strooiwagen vol met zout. Het waterschap strooit zout omdat het zo heet was. En dat doen ze op net geasfalteerde wegen om te voorkomen dat zwaar verkeer schade veroorzaakt aan die wegen. Zoals hier te zien is op de Groene Weg bij Wissekerken. Als er niet gestrooid wordt, kan de lijmlaag smelten en kan het asfalt omhoog komen. En door zout te strooien koelt het wegdek af, want het zout onttrekt vocht uit het asfalt. Zo wordt dan de nieuwe asfaltlaag gered. Een flinke uitdaging voor de afsprakencentrale van het Admiraal de Ruyter ziekenhuis in Goes. 3500 uitgestelde afspraken moeten opnieuw worden ingepland. En als het goed is, is dat eind van deze week gelukt, na weken werk. Het gaat om afspraken die zijn uitgesteld toen de coronacrisis in maart uitbrak. We hebben ongeveer 3500 proberen we eind van de week af te kunnen tikken van afspraken die niet doorgegaan zijn, die we wel nu aan het inhalen zijn. Daarnaast lopen natuurlijk alle nieuwe afspraken, zijn we ook door aan het plannen.
Want ook dat moest gewoon doorgaan. En door de extra drukte was de centrale maar op bepaalde uren bereikbaar. Gelukkig hadden patiënten daar begrip voor. We waren bang voor boze mensen. Dat is allemaal niet gebeurd. Dat is hartstikke mooi. Dat betekent voor ons wel dat de Zeeuwse bevolking ook echt wel met ons mee wil denken. Met een gezamenlijke actie van politie en douane is donderdagmorgen een schip gesommeerd om naar de haven van Vlissingen te varen. Het vermoeden bestond dat er drugs aan boord waren. Het schip Hoop, dat vaart onder Panamese vlag, werd op de Noordzee al onderschept. In de binnenhaven van Vlissingen zijn containers van het schip gehaald. Een röntgenvoertuig van de douane aan de visserijkade heeft de containers gecontroleerd. Het schip Hoop kwam uit de haven van Las Palmas in Spanje en zou vandaag in de haven van Hansweert aankomen. Bij de actie was de landelijke bewakingseenheid van de politie betrokken. Die wordt ingezet bij verhoogde dreiging. Al sinds vanmiddag zijn ze hier achter mij in de haven van Vlissingen onderzoek aan het doen op dat schip. Een vermoeden is dus dat er drugs aan boord is omdat de landelijke bewakingseenheid van de politie aanwezig is. Maar dat is tot nu toe alleen maar gissen, omdat er nog geen resultaten van het onderzoek naar buiten zijn gebracht. Kunnen ratten, net als nertsen, het coronavirus verspreiden? Op die vraag proberen onderzoekers een antwoord te krijgen. En daarvoor verzamelen ongediertebestrijders op verzoek van de overheid dode ratten. Wie ook aan het onderzoek meedoet is Straas Ongediertebestrijding uit 's-Gravenpolder. Dode ratten die we in klemmen vangen, die verzamelen we en die sturen we op naar een universiteit. Straas acht de kans groot dat ratten het virus inderdaad kunnen verspreiden. Ratten die staan erom bekend dat ze heel makkelijk ziektes verspreiden. Dus ik verwacht dat ze het wel zouden kunnen. Maar of het ook werkelijk zo is, dat moet het onderzoek zo meteen uitwijzen. Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden tekent een contract bij de Engelse club Brighton, dat meldt BN De Stem. Brighton speelt in de Premier League, de hoogste divisie in Engeland. Van Hekken voetbalt nu nog bij NAC Breda. Die club zou 2 miljoen euro krijgen voor de transfer. Volgens de krant verhuurt de Engelse club de Zeeuwse voetballer meteen weer door aan FC Utrecht. In juni nog bevestigde NAC dat Van Hekken een overstap zou maken naar AS Monaco. Bij het onderzoek op een schip in de haven van Vlissingen was de politie donderdag op zoek naar een mogelijke lading crystal meth. Dat zegt de Zeeuwse eigenaar van het schip tegen Omroep Zeeland. De 2 containers die zijn onderzocht bleken volgens hem uiteindelijk drugsvrij te zijn. Aan het einde van de donderdagmiddag zijn de containers terug aan boord geplaatst en is het schip doorgevaren naar Hansweert. Volgens de Zeeuwse eigenaar van het schip, die niet voor camera wil reageren, zijn de 2 onderzochte containers te linken aan een bedrijf dat eerder al aan het licht kwam tijdens een grote drugsinval, genaamd Operatie Portunus. Het bedrijf zou de drugs geproduceerd hebben, vandaar dat de politie zo geïnteresseerd was in die 2 containers. Aldus de man. De hele donderdagmiddag deden politie en douane onderzoek op het schip. De containers werden eraf gehaald en gingen door een röntgenscanner. De eigenaar van het schip kan geen contact meer krijgen met het bedrijf dat de containers bij hem heeft geboekt. De mensen van het bedrijf zitten vast, zegt hij, en het bedrijf is gesloten. De eigenaar draait nu op voor de kosten van het laden en het lossen en het eventuele opslaan van de containers. Stichting Zeeland Tolvrij heeft genoeg handtekeningen bij elkaar om een referendum aan te vragen voor een tolvrije Westerschelde-tunnel. 1400 mensen hebben een krabbel gezet. Ze vinden dat de tolvrije tunnel moet worden opgenomen in het compensatiepakket voor de marinierskazerne. Volgende week stapt de stichting naar de provincie om een volksraadpleging aan te vragen. Boerderijwinkels in Zeeland hebben het drukker dan ooit. Sommige winkeliers zagen hun klantenbestand de afgelopen maanden verdubbelen. En dat kwam dan met name door mensen uit de buurt. Die verkozen de boerderijwinkel boven de grote supermarkt. Vooral aan het begin van de coronacrisis. Appelseizoen, dat was enorm. In het begin van de coronaperiode bleef het hamsteren niet alleen beperkt tot de supermarkten. Doei, bedankt hoor. Enorm. Echt waar. Ja, dan dacht ik, goh, moeten mensen nog bij zoveel appels doen, maar... 4 bloemkool, 5 courgettes. Te gek om op te noemen, 40 kilo aardappel, niet te doen. Deze 2 boerderijwinkels liggen 3 kilometer van elkaar vandaan bij Schoondijken. Beide hebben aanzienlijk meer klanten gekregen. We hebben natuurlijk wel meer drukte
Omdat de mensen ook meer tijd hebben om bewust echt te komen naar de winkel, denk ik. De kindjes wonen tussen zo, dus op de fiets riemen we gezellig naar de boerderijwinkel. We doen dan gezellig de boodschappen. Sinds de coronatijd is het abnormaal druk geworden. Bij ons is het echt allemaal wel echt de mensen uit de buurt, zeggen we er ook altijd maar. Ons eigen volk, zeg maar. We hadden de Belgen niet, want die mochten niet meer komen. Maar het maakte niet uit, het was super en super druk is het. Uit een belronde langs boerderijwinkels door heel Zeeland valt op dat ze het veel drukker hebben gehad als je het ook vergelijkt met dezelfde periode vorig jaar. Wie de drukte in de supermarkt wilde vermijden, koos voor de boerderijwinkel. De supermarkt, ja, dat moet niet zijn op het moment. Zeker nog niet met de toeristen. Hier is het wat ruimer. Ik woon in Breskes en daar is het in de supermarkt op het ogenblik ontzettend druk. En iedereen loopt dan wel een beetje door elkaar. En ja, hier kan je dan toch een beetje op een veilige manier je groenten halen. En ze krijgen een eerlijke prijs voor hun producten hier. Dat was ook wel in de coronatijd dat je denkt van nu moeten we in ieder geval elkaar een beetje helpen. Ja, in eigen streek kopen vind ik altijd nog het beste. De beste producten zijn van hier en niet van het buitenland natuurlijk. Het voordeel van de boerderijwinkel is dat er maar een handjevol mensen tegelijk naar binnen mag. Hier toen Almeno zijn ook echt van drie klanten binnen in de winkel. Also. De mensen staan buiten lekker gezellig te klatsen. Also. Echt op een eindje in afstand. En in de supermarkt is dat ook niet zo. Hè? Als je kleine kindertjes hebt en die mogen niet meer die supermarkt in. Wat is nou leuker om op een boerderij en er staan hier skelters, er staan fietsjes. We hebben konijnen, we hebben een geit. Laat de kinderen maar lekker spelen. Ze gaan om de uur huilen als ze naar huis moeten, omdat ze niet willen. Kijk, alsjeblieft. Toch vragen ze zich af of de drukte na corona zal blijven. De klanten kan je niet kopen, hè? Ik hoop van, dat we het zo mogen blijven vasthouden, zeg maar. Dat hopen we natuurlijk. Ja, daar doen we het ook voor. En wat verwacht u? Daar kan ik niet in kijken, dat is de toekomst. Hoe die toekomst ook uitpakt, de dames zijn nu in ieder geval blij dat nieuwe klanten hun winkel hebben gevonden. En het is nog even wachten tot het grootste werkschip ter wereld de Westerschelde opvaart. Ja, dat zou eigenlijk gisteren zijn, maar dat wordt nu op zijn vroegst maandag. De aankomst is al een paar keer verplaatst. De Pioneering Spirit, bijna 400 meter lang, ligt nu nog voor de kust van Denemarken, waar 2 onderdelen van een boorplatform worden ingeladen, die naar Vlissingen moeten worden gebracht. En dat werk, dat is uitgelopen. En de bemanning van de viskotter Arnemuiden 46, die keek onlangs gek op toen ze hun net ophaalden voor de Belgische kust. Want er zaten niet alleen garnalen in, maar ook een joekel van een slagtand. Het gaat om een uniek exemplaar afkomstig van een bosolifant uit de ijstijd. Dit is de opgeviste slagtand. Hij weegt 60 kilo en is meer dan 2 meter lang. Henry Kaljouw is een van de vissers die het fossiel uit het water heeft gehaald. De matroos die trekt die staart open en zo valt er een slagtand uit. Zo, ik zei, nou dat is mooi, prachtig. Dus ja, dat was bijzonder. Nou, we hebben houden net overboord gezet en toen zijn we dus die slagtand voorzichtig eruit gaan halen. En die hebben we in het gangboord gelegd, netjes, zodat hij natuurlijk niet zou beschadigen. De slagtand ligt nu bij het Urkerbedrijf Noordzee Fossils. Daar wordt het fossiel schoongemaakt en onderzocht. Dit hier, dat is puur ivoor. Een slagtand, nauwelijks of niet gebogen. We zien dat hij bijna helemaal recht is. Hier is de punt. Dat is een heel klein stukje vanaf, een paar centimeter. Maar deze slagtand is zo uniek. Hij is van een bosolifant. Zo'n exemplaar is nog niet eerder uit het water gehaald. De hoop is dat hij straks naar een Nederlands museum gaat. En daarmee zijn we weer rond voor wat deze afgelopen week betreft. Geniet nog even van uw zaterdagavond en heel graag tot morgen.